Om de dieken snieën vrij te maken, rieden mijwerkers van Ommerin al betiet terug de provincie om zand te struien. Ik ben van de morgen van jouw roer ben we weer begonnen. Toch de sneeuwval die er ons hier komen. En de wegdektemperaturen onder nul. Ja, dan is er maar één ding mogelijk. En dan moet je zien dat je de diekens kan krijgen en strooien. Ondanks de inzet van straaiauto's is er wel oerlijst voor het verkeer. Op het dik tussen Greens en Drachten zit een lange file. En bij Oerterp rekt een auto van de dik. Het smiert vanzelfs ook mooie beelden op. Zoals bij Reensma Staten in Drieësum, in Westergeest en in Kolm. Ondertussen zoeken ze bij Ommerin naar de actuele situatie. Op grond van die informatie nemen ze de besluiten door de inzet van straaiauto's. We hebben 4 meetpunten in diverse gemeenten. En we doen net alleen een van Lettens, met name en Haas. En die meetpunten die hoor ik dus hartstikke goed in de gaten. En er zit een voorspelling in dat het verhoort maar 4 minuten, zeg maar. Dus dan ben je helemaal up-to-date. De komende dagen is er nog een soort zand nodig om de dieken skien te houden. Net alleen nog bij Ommerin wordt het werken. De been hebben het maar druk, maar dit is de allereerste winter dan.